see what the Lord has done for me. See what the mighty God He is. See what the Lord has done for me. See what the mighty God He is. Come on. The walls tumbling down. The walls tumbling down. The walls tumbling down. And the praise for that walls tumbling. The walls tumbling down. The walls tumbling down. The walls tumbling down. And the praise for hallelujah. Hallelujah. Jesus is. Hallelujah. Jesus is. He lives in you and He lives in me. Hallelujah. Jesus. No more crying. No more crying. Jesus is. No more crying. Jesus is. He lives in you and He lives in me. No more crying. Jesus is. J-O-I, joy in the Holy Ghost. J-O-I, joy in the Lord. J-O-I, yes, joy in the Holy Ghost. J-O-I, joy in the Lord. Don't let nobody steal the joy. Don't let nobody steal the joy. Don't let nobody steal the joy. Joy in the Holy Ghost. Don't let nobody steal the joy. Don't let nobody steal the joy. Don't let nobody steal the joy. Joy in the Holy Ghost. See what the Lord has done for me. See what the mighty God He is. See what the Lord has done for me. See what the mighty God He is. Vader, ik dank u, Heer, dat u de harten reeds geopend hebt voor uw woord. Ik dank u, Heer, dat uw woord ingang zal vinden in elk hart. Dank u dat gij uw kinderen opbouwt, Vader, in Jezus' naam. Dat u hen bemoedigt, dat u hen vertroost. Dat zij op u blijven zien en op u blijven vertrouwen, Vader. Heer, dat u hun volharding geeft, Heer, om tot het einde toe te volharden, Vader, tot de dag van Christus Jezus. Amen. Wij gaan vandaag ons focussen op Jezus Christus. Amen. Onze redder, onze zaligmaker, onze wonderbare raadsman, onze sterke God, onze eeuwige Vader, onze vredevorst, onze voorziener, onze goede herder. Ja. En die voor ons, hij is onze hoop. En zei, ben je hopeloos, kom tot mij. Ga niet naar de Uyleman, wat is Uyleman, wonderdokter, ja? Maar kom tot mij. Kom tot mij. Want ik heb de oplossing voor jou. Ik heb het antwoord voor jou. En als je mijn voorwaarden aanvaardt, zegt hij, dan krijg je de oplossing. Maar vandaag, geliefden, heb ik een korte boodschap voor u. Nou, moet maar luisteren. En dat is, die boodschap komt uit 1 Thessalonicenzen 5. Dit gedeelte slaat eigenlijk op het voorgaande, waar Paulus schrijft over de opname der gemeente. Dat plotseling zal gebeuren. Ja. Het moment waar de dag is niet bekend. God alleen weet de dag, het tijdstip waarop hij tot zijn zoon Jezus Christus zal zeggen, mijn zoon, dit is het moment dat je terug moet keren naar de aarde om de gemeente op te nemen. En dan staat hier, broeders en zusters, over de tijden en gelegenheden, broeders, is het niet nodig dat u geschreven wordt. Wat leren we hieruit, geliefden? Dat Paulus deze gemeente zo onderwezen heeft in de dingen van de eindtijd, dat elk lid van de gemeente volkomen weet wat er gaat gebeuren en wat staat te gebeuren. Amen. Hij zegt, Paulus, het is niet meer nodig om jullie te onderwijzen, want jullie weten het. Amen. Maar juist, geliefde broers en zusters, omdat wij zoveel kennis en zoveel weten aangaande het woord van God,
zijn wij verantwoordelijk hoe wij met het woord gaan handelen. En er staat een belangrijke tekst in Hebreeën 4 vers 2. Er staat: het woord der prediking was hun niet van nut, omdat het niet met geloof gepaard ging bij hen die het hoorden. Zie je dat? Wanneer deze prediking van morgen door u niet geloofd wordt en aanvaard wordt, heeft het voor u geen enkele nut. Is het ook voor u niet tot een zegen? Zo is dat. Hoe bent u hier gekomen vanmorgen? Hoe staat uw hart daar tegenover? Staat uw hart open om het woord te ontvangen? Staat uw hart open om het woord als het ware, ja, hoe moet ik zeggen, in te slikken? Te eten. Zodat het u voedt, zodat het u kracht geeft, zodat u vertroost, zodat u bemoedigt. Weet u, geliefde broers en zus, wij kinderen Gods hebben niet genoeg aan chow mein, echt niet. Je krijgt er weer honger van. Maar het woord van God, als je dit eet, dan word je opgebouwd, dan word je verkwikt, dan ontvang je kracht en sterkte. Weet u, wij focussen ons vaak op het negatieve. Maar laten wij ons blik richten op het positieve. Laten we ons blik richten op Jezus Christus vanmorgen. De koning der koningen. Aan wiens heerschappij geen einde komt. De koning der koningen die alle macht heeft in de hemel en op aarde. Paulus zegt, het is niet nodig. Wat zou het niet heerlijk zijn, Pastor Leslie. Ja? Dat deze gemeente zo onderwezen is in het woord van God. Niet alleen over de eindtijd, maar over alle facetten van het leven. Dat vandaag de dag tegen deze gemeente gezegd wordt, het is niet nodig om te prediken, want u weet het. Halleluja. Maar theorie alleen is niet voldoende. Nee. Want dit woord moet in uw leven en door uw leven naar buiten toe. Wat wij moeten uitstralen naar deze onrustige wereld. Als kinderen Gods zijn wij in de rust. Denk maar aan Jezus toen hij aan boord was. Ja, in een storm. Hij sliep lekker. En dat schip dat was in een hevige storm terechtgekomen. En die discipelen die gilden uit angst. Want ze waren bang dat zij zouden verdrinken. En ze maakten hem wakker. Wat zei Jezus? Jongens, wat zitten jullie te zeuren? Jullie hebben geen geloof. Huh? En hij blijft rustig. Sapi, no span. En hij ging naar het voorplecht en hij bestrafte de wind en de zee. En de storm ging liggen. Wel, mijn broers en zusters. Je ziet dat het woord ook in de praktijk toegepast moet worden. Er moet van ons uit als kinderen God een rust komen. Ja? Als wij ergens op bezoek komen, dan moet er van ons rust uitstralen, vrede. De geestkracht van pastor Leslie houdt hem staande wanneer de hele gemeente tegen hem is. Zijn geestkracht, zijn wilskracht om te overleven houdt hem staande tegen de aanvallen van de vijand. Begrijpt u? Dat wil zeggen, mijn broers en zusters, uw geestkracht, de geestkracht, de wilskracht van jouw heil, houdt jou staande in al je beproevingen. Die geestkracht houdt je staande wanneer je ziek bent. De geestkracht van de mens, jouw geestkracht, dat betekent, mijn broers en zusters, dat God ons wilskracht heeft gegeven. Ik hoor vaak zeggen,
Wij bidden wel en God doet de rest. Onzin. Dat is maar een kreet. Wij hebben onze eigen verantwoordelijkheid. Wat zei hij tegen Adam en Eva? Hij zei, kijk, ik heb jullie geschapen. En zie je, die planten, al die dieren en alles. Hij zei, dat geef ik jullie. En jullie, het beheer over die zaken geef ik aan jullie. En jullie moeten er goed voor zorgen. Dat betekent dat God een verantwoordelijkheid heeft gegeven. Om ook de verantwoordelijkheid over ons eigen leven te dragen. Het is niet zo, oh Heer, geef mij vandaag $10. Ja, en dan de hemel open. Nee. Nee, ik vertelde vanmorgen, er was een Amerikaanse pastor. Ja, en een van zijn leden kwam naar hem toe en vroeg, wilt u voor mij bidden dat ik gezegend word in mijn bediening enzovoort, dat ik een geweldige bediening krijg enzovoort. En toen hoorde hij die pastor bidden, Heere, geef hem beproevingen op beproevingen. Ja, broeders en zusters. Maar ten juist die beproevingen die ons sterk maken, of niet? Ja? Ja, wij geven altijd de duivel de schuld. Natuurlijk is hij schuldig. Maar wij kunnen tegen hem zeggen, duivel, donder op. In de naam van Jezus. Er staat in Jacobus, bied weerstand aan de duivel en hij zal van u vlieden. Maar als u hem zegt, welkom Satan, want je geeft mij de heerlijkheden van de wereld. Ja, ik kan meedoen met carnaval en alles. Ja, wat willen wij dan nog wanneer Jezus Christus komt om zijn gemeente op te nemen? Dan vraag ik u, mijn lieve broeders en zussen, alsjeblieft, klem je niet vast aan deze wereld. Maar maak je klaar dat wanneer de Heer komt, dat je ervaart, dat je dit ervaart, dat je je afvraagt, hé, waar ben ik? Ik ben niet meer op aarde. Wanneer je zegt, hé, ik ben bij de Heer. Kijk, dat is het moment voor ons, ja. En er staat duidelijk als een dief in de nacht. Weet u wat bijzonder van een dief is? Hij stuurt u geen mailtje. Waarop staat, geachte heren en mevrouw, het is mijn voornemen om een nachtelijk bezoek bij u te brengen. En u te ontlasten van al uw juwelen. Nee. Hij komt onaangekondigd. En de Heer heeft hier een beeld, zoals een dief in de nacht komt, onverwachts, zo zal de Zoon des Mensen komen. En als je niet klaar bent, dan ga je een moeilijke tijd tegemoet. Dan ga je echt de verdrukking in. Ja? En dan is nog de vraag, hou je dan nog stand? Hier wordt gesproken over koningen, over de groten der aarde, over de beroemde mensen die vandaag aanbeden worden. Ja? Hoeveel mensen lopen die Lady Gaga na? Houd toch op. Britney Spears. Hou je vast aan Jezus Christus. Dan blijf je leven tot in alle eeuwigheden. Ja? En waar zal Lady Gaga zijn? Waar zal Beyoncé zijn? Waar al die grote beroemdheden van vandaag? Kijk maar naar die 22 miljonairs die achter een leren bal aanhollen. Ja? Kijk naar hun leven. Wees niet jaloers op hun, want ze zijn doodongelukkig. Dacht u dat er niet geluk is? Met 3 echtscheidingen? Dacht u dat die Gooise vrouwen zo ongelukkig is? Ja? Ze willen
Weet u, ze zijn naapers van de Desperate Housewife. Maar ze zijn inderdaad desperate. En hoe ook. Wat doen ze met hun miljoenen? Ik lees van een coureur, Doornbos geloof ik. Al zijn miljoenen is hij kwijt. Wat ik gewonnen heeft. Daarom zegt de Bijbel ook, wees niet afgunstig op de voorspoed der goddelozen. Als je je aan Jezus Christus vasthoudt, dan heb je straks een heerlijk leven, want in de hemel wordt ook gegeten, gedronken, van de fijnste maaltijden en drank. En weet u, als je in de hemel gaat drinken, word je niet dronken. Dat is het. Je blijft van nature vrolijk, want je bent blij dat je met je God bent. Je bent blij dat je verenigd bent met je schepper. Je bent blij dat Jezus Christus is gekomen, dat Jezus Christus je gered heeft uit de wortelpoel van zonde. Dat zijn bloed je gereinigd heeft van alle ongerechtigheid. Alle. Wanneer je Jezus Christus aanvaardt in je leven, als je redder, als je verlosser, als je zaligmaker, dan reinig hij je van alle zonde. Maar na die reiniging moet je niet meer bevuilen. U bent niet in het licht wanneer u onder een straatlantaarn staat. U bent niet in het licht. Ja. U bent zelf het licht. Halleluja. Halleluja. Ja? Begrijpt u nu? Jezus zegt in Matthäus 5 vers 19 zoiets. Hij zegt, gij, u, zuster Jacqueline, uw broeder Heintje, jullie zijn het licht der wereld. Halleluja. Wij zijn kinderen des lichts. En wij hebben niets te maken met de praktijken van de goddelozen, echt niet. Van de andere kant is het ook weer zo, mijn geliefde broeders en zusters, dat wij als gemeente van Christus niet altijd als een kluitje bij elkaar zitten. Wij moeten uitgaan. Wij moeten ons licht verspreiden. Wij zeggen zo vaak evangeliseren. Maar die tijd van massa-evangelisatie is voorbij, denk ik. Laten wij onze buren gaan getuigen, laten we vertellen. Precies zoals u vertelt. Over de avonturen van een of andere beroemdheid. Kunt u rustig vertellen dat u Jezus Christus uw trouwe vriend is. Dat hij uw Heer is, dat hij uw heiland is, dat hij uw voorziener is, dat hij naar u luistert, dat hij goed geheimen kan bewaren. Want het is niet zo dat wanneer u tot de Heer bidt, tot Jezus bidt, dat hij daarna gaat bellen, hé, die en die heeft mij gebeld, weet je? Hoe gaat het toch? En dan zegt Paulus hier, hé jongens, één ding. Jullie zijn zodanig gezegend door de Heer. Jullie gaan goed en liefdevol met elkaar om. Jullie waarderen elkaar, jullie respecteren elkaar. Jullie komen naar de bidstonden, jullie komen naar de bijbelstudies, jullie komen naar de samenkomsten. Ja, jullie zijn zo gezegend dat we ervoor moeten oppassen, mijn broers en zusters, dat de gedachte die bij ons opkomt, nu zijn we er. Pas op. Ja. Want dan komen wij in een, hoe moet ik dat zeggen? Dan komen wij in een toestand terecht waar wij denken, nou, eigenlijk hebben we niks meer nodig. Nee, integendeel, wanneer God ons zegen, dan moeten we dieper onze knieën duiken. Ja. En ik hoorde een prediker zeggen, kijk, hij zei dit onder andere, hij zei, kijk, de wereld is slechter geworden omdat wij christenen ons licht niet laten schijnen. Hij heeft ergens gelijk in. Het is merkwaardig dat wanneer God je gered heeft uit de modderpoel van zonde, uit al die viezigheid,
Je bent een kind van God geworden. Je bent lid geworden van de gemeente. En dan komt er opeens een gevoel over jou, ik heb niks meer te maken met die zondaar. Je wereldse vrienden zijn voor jou vijanden geworden. Dat is een verkeerde houding. Want God heeft de zondaar lief. Staat het in de Bijbel? Ja? Je moet hun juist winnen voor Christus. Dat is het. Ik heb dat ook gehad. Toen ik tot bekering kwam. Ik dacht, haha, het is fijn. Nou ben ik gered. Nou leef ik anders dan die vrienden van mij die blijven zuipen. Maar God, de Heer heeft mij toch op mijn vingers getikt. Dat dat niet de juiste houding is. Zo win je geen enkel ziel. Door een vrome houding. Ja, dan wil je vromer zijn dan Jezus Christus. Dat kan niet. Wees gewoon nuchter en wees zoals je bent. Zorg voor één ding. Dat je onthoudt om mee te doen met hun daden. Ja.